circle. Hello, Briefer. Cool cookie. Wat pomp? Mijn veters is los. Nou, maak dit vas. Ik kan niet. Hoekom nie? Ik ziet niet hoe niet. Oké. Ziet jij hoe? Die allemaal weet hoe om veters vast te maken. Dit was in die huisgenoot en alles. Kan jij mijn vastmaken? Ja. Ja, ik kan. Maar dan moet jij voor mij jouw cookie geven. Oké, kom aan met zo. Oké, zo. Jij trekt hierdie een hier. En ik denk dan glij hierdie een daarin en dan draai jy daai knoppie en druk daai knopie en dan trek jy weer hier en dan is jy klaar, dat is het. Dit is klaar. Mooi, jou veters is vast. Dis me, vast me. Oké, ik denk ik verdien 2 cookies hiervoor. Geef mij 2 cookies. Maar dis me, vast me. Wat bedoel je, dit is nog niet vast niet. Geef mij 2 cookies. Jij het al dat werk gedaan. Hoe durf jij zo zeggen? Die veters is vast. Dis los. Dit is niet. Dit is. Dit is niet. Maak alsjeblieft klaar wat jij begint het. Nee, hier is mijn cookies. Ik het met een cookie. Ik verdien 2 cookies, oké? 2. Ik verdien 2. Ik het met een cookie. Jij schaadt mij 2 cookies. Geef mij cookies. Ik het met een. Nee, tot hiertoe en niet verder niet. Jij hebt mij lang genoeg uitgebuit, cirkel. Ik staak, ons staak, Maar mijn veters is ons los. staak. Cookie one, ole cookie one, skitty circle. Cookie one, skitty circle. Cookie one.